Hoi, ik ben Taure van fijnproeven.com. Ik ben in Tokio, Japan in een unagi restaurant met een Michelinster. En ze hebben dus een Michelinster gekregen voor gebakken paling op Japanse wijze op een bedje van rijst. Ik heb dat net besteld, dus ik ben heel erg benieuwd hoe deze gaat smaken. Dit is de marinade voor de paling. Wow. Ze bakken het op een houtskool en ze stomen het dan hierin en daarna bakken ze het nog een keer. Ik heb net de unagi ontvangen. Het ziet er geweldig uit. Ik ben echt benieuwd hoe die smaakt. Hij voelt zacht aan. Nou, daar gaat hij dan. Ja, echt geweldig. Hij is mooi zacht. Een lekkere hartige smaak. Het is bijna onbeschrijfelijk, maar het is echt super. De rijst is een soort van plakrijst. Ik denk dat er iets van sojasaus erin zit. Heel mild, niet een uitgesproken smaak. Ze hebben een Engelse kaart en zijn heel behulpzaam. Ze vullen heel de tijd theekop bij. Dus ze zorgen niet dat je beker leeg komt te staan. En je krijgt wat ingelegde groentes erbij. Wat heel goed samengaat met gebakken paling. En dan heb je hier nog een bepaalde kruid. Het lijkt een beetje op citroengras, limoenblad en nog iets. Een mengsel daarvan. En als je dat ook nog eens over je paling heen doet, dat geeft nog wat extra smaak aan die paling. Ik heb heerlijk gegeten bij Unagi Hashimoto. Eén persoon spreekt er wel Engels. Ze heeft me de keuken laten zien. Het zijn super aardige mensen. Heerlijk gegeten. Echt een aanrader. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal, mijn filmpjes te delen en dit filmpje te liken. Tot de volgende keer.